Ja, nee, dat is heel gebruikelijk dat de Hollywoodsterren er ook op afkomen, ja. Ja. Dus het is mogelijk dat Brad Pitt en Angelina Jolie Aasten en Gerard Boersma aan de morgen. Ja, wie weet. Ja. Misschien is het wel helemaal niet per smaak, je weet het niet. Maar dat soort types lopen er wel rond, ja. De Amstel Gallery had hem nog maar correct in de collectie of Gerard Gieter al mee naar Los Angeles. Jeder schilderde hij nog alles op zijn zouderkamer. Nou had Gerard een mooie, lachte studio op een Wissensdwinger. Trai hier verlien reisde ik met Gerard naar New York. Laten we even waarom gaan naar zijn expositie daar bij de Agora Gallery in Soho. Been very impressed by his artwork, by his paintings, the subtleties, the deep level of detail that he has. I'm certainly quite impressed by his work because there are so few artists who engage in this sort of painting as far as modern settings, urban settings, and it's very much real to life. It's very bold, but at the same time quite subtle because there's quite a number of messages, subtle messages within each of his works of art. De stijl van schilderen wat ik doe, echt dat hyperrealisme, fotorealisme. Dus dat het net lijkt alsof het bijna foto's binnen, zeg maar. Dat is eigenlijk ook ontstaan in Amerika, die stroming, in LA en voornamelijk New York ook. Dus de manier van schilderen, dat is echt die hele directe manier, dat spreekt de Amerikanen al aan. It's beautiful. It's beautiful. It's real beautiful. You know? Good piece of art. I feel honored. You know? Yeah, it's real. Yeah, I love it. Binnen dan net genoeg schilders juist in de States en in LA die dit werk maken. Moet er nou een schilder uit jou komen die dat schildert? Ja, waarom niet? Die schilders binnen wel, maar ik kom eigenlijk heel weinig mensen tegen die precies hetzelfde schilderen als wat ik doe. En als ze het doen, dan is het vaak impressionistischer, maar nooit heel erg scherp zoals ik dat schilder. Wil ik hier wel naar binnen? In 2005 werd ook al een odyssee naar het ziekje van een wat meer geschikte galerie voor juist het specifieke werk dat Gerard Boersma maakt. Dat voelde we net mij. The thing about our gallery is that we're focused on realist painters, but that live in America. It doesn't matter the nationality, but as long as they reside here, that's how we maintain our focus. Okay. So move somewhere or get a studio. Naar de Big Apple verhuizen om in de States beter te verkeerpjen, dat zit er net in. En dat hoeft Sint-Wurg misschien niet het meer. Want de kunstwereld begint zijn paard ook te vinden op het digitale sneldik. Gerard had hier een Engelstalig, heel toegankelijk schildersweblog bij. En daardoor hebben zijn contacten hem 100-voudig over de wereld verspreid. Okay, smile, say Statue of Liberty. Nou, elke dag maak ik een schilderij. Dus 5 in de week. Het weekend neem ik vrij. Elke dag een klein schilderij. Dat zet ik dan online voor een vaste lage prijs. Of op eBay. En op eBay veil ik het, zeg maar. En hoe rent dat? Nou, dat gaat hartstikke goed. Ik ben er vorig jaar mee begonnen, in 2007, september ongeveer. Dus het is net iets meer dan een jaar geleden. En sindsdien, ik denk dat ik iets van, ik weet het niet zeker helemaal, ik ben er tel wat kwijt raak, maar ik denk ongeveer 150, 200 schilderijen verkocht heb, zoiets. En wat binnen ze wat de prijzen van het werk? Het begint bij 129 en het is voor een schilderij van 15 bij 15 centimeter. Dat zijn mooie prijsjes. Ja, dat is heel, heel schappelijk, dacht ik ook wel, ja.
Maar ja, dat bloggen, dat moet hij als persoon ik lezen, lijkt het mij. Dat, net elke kunstenaar is daar geschikt voor, dacht ik. Nee. Het is wel, ja, je moet dus een soort routine zien te komen van dat je er ook klaar voor bent om dat elke keer weer te doen. Het is dagelijks. En als je tegen mensen zegt op je weblog van ja, ik ga een dagelijkse schilderij publiceren, dan moet je dat ook doen. Het leuke is, mensen kunnen ook reageren op je schilderijen en het maakt het contact ook weer leuker. In plaats van dat je altijd nog maar alleen in een galerie of in je atelier zit en dan uiteindelijk het werk is op een expositie hangen. Het is klaar, je schildert het 's ochtends, ergens in de loop van de middag is het klaar en dan zet je hem, 's avonds zet je hem online. Het hangt op dit moment in Rome, München, Napels hangt werk. Maar voornamelijk ook veel Amerikanen. In New York hangt er, LA, San Francisco, Chicago, Washington DC. En dan ook een paar plaatsen waar ik nog nooit van gehoord had. Het Guggenheim. Safire stikt nog net, maar een beetje ambitie is net verkeerd vanzelfs. In elk geval exposeert Gerard een hele protte. Zij is eind februari zijn werk echt te zien in het gemeentehuis van Skarsterloon op een jouwer. Maar hoe gaat het nou haast verder? Stel dat Boersma zijn werk goed verkeert op de LA Art Show. Razen zijn prijzen dan ik voor het dagelijks de bocht uit. Ja, dat kan. Ja, dat hoeft niet zo te wezen. En zie je me dat ook niet zelf uit de marktprijzen van ik ben nou hot, want ik heb daar honger, dus daarom betaal je nou in één keer het $5. Ja, als de vraag groter wordt daardoor, ik kan maar zoveel schilderijen maken. En als mensen dat onder mijn hand vertrekken, ja, dan voordat het af is, zeg maar, dan kan ik dan gaat de prijs omhoog, maar ja, anders niet.